Ja, dat is een unieke ervaring. Hè. Dat is iets dat je ene keer in je leven meemaakt. Dat is heel tof dat je eindelijk eens zo... de kogelstoters ook, dat die eens een keer iets meer mogen doen dan gewoon ergens in een hoekje van het stadion iets mogen gooien. Maar dat die eigenlijk ook eens een keer een beetje aandacht krijgen. Dat is heel tof om eens te doen. Want volgende week eigenlijk ook Belgisch. En het was eigenlijk niet het schema niet meer om nog wedstrijden te doen. Maar zoiets als deze, dat is onvergetelijk. Dat kun je niet laten liggen. To be the center of attention, but it's always great to feel the energy from the crowd and really have everybody up close and personal to learn more about the shot put. It was a great competition today. It was a great crowd and everybody had great performances, so I enjoyed today. Absolutely beautiful, like it's magnificent to even be here and compete. I mean, this is something it's very unusual for us to compete in a place like this, but I hope that we do it more and more in the future. It's the finals for us, the last competition, so very, very tired, but I'm happy to walk away with the Diamond League trophy today.